Och, hallo beste kijkers van Omroep Kruidland. Heb der ook dat vakantiegevoel, zo wie ik dat heb? Echt ergens lekker gewoon relaxen, een lekker zitje en dan genieten van een lekker glas wijn. Leef lui, dat doet me een groot plezier. Wenn dir op vakantie gaat en dan neem je de camera mee. Het is egal wat voor systeem dat er had. Dat kunnen we op Omroep Kruidland kunnen we dat uitzenden. En wenn er ons dan een schön filmpje stuurt en waar er zelfs nog de groeten op kan doen aan de een of de andere, dan weet dat naar de zomersdingen stop, weet dat uitgezonde beste mensen. Daar had geen idee wat er mij toch met een goed plezier doet. Echt waar. En weer, terwijl we dat ik de groeten doen. Daar had er geen idee van. Ik doe de beste groet aan het Bertha bovenop een ijzerhei. Proost Bertha. Ik ga het niet goed nu. Oh, sole mio. Of is de oor alweer een dood? Er stond er het vuurtje oor erin. Felice di stare lassù nel dipinta di blu. Felice di stare lassù nel dipinta di blu. Felice di stare lassù nel dipinta di blu. Kunst, een niet alledaags thema, maar daarom zeker niet minder mooi. We maakten een clip over de werken van Ger Jacobs, een bekende Limburgse kunstenaar die op dit moment exposeert in Gulpen. Meneer Bischoff, we hebben ons eigenlijk op weg hier afgevraagd. We kennen het als Lambertuskerk, maar anderzijds ook een sterke verering voor de Genoveva. Welke heilige had hij eigenlijk het voor het zeggen? Nou, dat is kort en bondig de heilige Lambertus.
Deze kerk die staat onder het patronaat van de heilige Lambertus. Lambertus, de laatste bisschop van Maastricht, die de zetel overbracht naar Luik. De verbindingen met het Maastrichtse en de Luikse is evident. En Genoveva, dat is de heilige die hij vereerd werd. De Sainte Geneviève van Parijs, die ook hij vereerd werd. Daar is een extra kapel voor gebouwd. En daar komen nog altijd veel mensen naartoe ter bedevaart. De heilige Genoveva werd hij vooral vereerd om hulp te krijgen bij oogziektes en bij huidziektes. Dit is Sainte Geneviève, de patrones van Parijs. En die is rond het jaar 510, 520 ergens is die overleden en kort daarna heilig verklaard. En die cultus van die verering had zich langzaam naar het noorden toe verplaatst en had ook hij zijn weerklank gevonden. De bisschop staat aan de noordzijde van de kerk. We staan op historische grond, we staan in Holzet. De naam Holzet, waar komt die vandaan? Dat weten ze ook niet precies, maar een professor Tummers die zich daarmee bezig had gehouden, die denkt dat het naar alle waarschijnlijkheid is afgeleid van Hulicetum. En Hulicetum, dat betekent hulstbos. Men kan zich dat voorstellen, dat hij deze heuvel bebost wordt. Net zo goed als het Holzetterbos ook. En deze streek is ook al heel vroeg bewoond geweest. Ja, dus in Holzet vindt de prehistorische graven. In de Miers had de restanten hadden ze daar aangetroffen van een Romeinse villa. Dus het is zeer aannemelijk dat hij heel vroeg mensen gewoond had. Heel vroeg mensen gewoond die ook heel vroeg al een kerk gebouwd hebben. Althans, we staan hier aan die noordzijde en daar is toch een heleboel aan de bouwfases ook te herkennen. Ja, inderdaad. Misschien had hij eerder nog een houten kerk gezangen. Dat zou allemaal goed mogelijk zien. Maar het vermoeden is dat deze kerk in de 11e of 12e eeuw gebouwd is geworden. Men kan ook het beste aan de gevel zien dat hij allerlei soorten steen gebruikt zijn, tot zelfs keien toe. Men kan ook zien dat de kerk oorspronkelijk veel lager was. Aan de band van die mergelsteen kan ze zien dat ze al een keer verhoogd is. In de 17e eeuw, toen de sacristie erbij is gekomen, hadden ze zeer waarschijnlijk deze deur, wat ik door kan zien, hadden ze dichtgemetseld. Maar dan in 1884, bij de hele grote verbouwing, toen hadden ze echt de kerk veel hoger gemaakt. En dat is daar ook weer heel mooi op te zien, met regelmatig metselwerk. En als je de inschatting zou maken, dan is hier aan de noordzijde het oudste metselwerk te zien. En dat stamt uit welke tijd? Dit metselwerk, dat zal waarschijnlijk uit Zwegezaat uit de 11e, 12e eeuw zou kunnen. Maar er is geen enkel schriftelijk bewijs van. Maar onderzoek wijst in ieder geval uit dat het zeer oud is. En daar moet het eigenlijk doen. Bij de ingang voor de sacristie, daar is een steen gemetseld Domini de Holziet, de heren van Holzet. De heren van Holzet, inderdaad. Holzet wordt een heerlijkheid. Een heerlijkheid ook met een eigen schepenbank. En natuurlijk houden de heren van Holzet ook een eigen wapen. En dat wapen vindt er dus boven deze deur, ziet er dat afgebeeld. In de archieven van de kerk staat dat de heren van Holzet hij voor de deur wordt begraven. Maar ik ga eens rondgekeken op het kerkhof, ik heb daar geen restanten van gevonden. Kan misschien wel, maar daar durf ik verder niks over te zeggen.
De bisschop, bij de ingangsdeur van de kerk, boven is een chronogram aangebracht. Steht dus Lotharius de derde von David, Josephus Slenter parochus complevit. Dat wil dus zeggen, Lotharius de derde, die had de kerk gesticht. En Jozef Slenter, de pastoor, die had de kerk afgemaakt, gecompleteerd. Ja. Overigens, dat moet ik nog erbij zeggen, de ingang wordt toen niet heeg, maar die wordt oorspronkelijk door. Later, bij een volgende verbouwing, hadden ze dus de ingang heeg gemaakt, wie de Genoveva-kapel gemaakt wordt. En vandaar dit fraaie chronogram. Deze kerk, zoals we tot nu toe hebben gehuurd, kent allerlei invloeden, maar onmiskenbaar ook een Gulpense invloed. Absoluut. En dat betreft hij pastoor Colijn, Loor Colijn. Hij was van oorsprong hij pater Montfortaan en hij had gewerkt onder de Dayaks op Borneo. Het klimaat had hem dermate gesloopt dat zijn gezondheid dusdanig wordt dat het terug moest naar zijn vaderland. En hij kreeg toen de kleinste parochie van Limburg toegewezen en dat was de parochie van de heilige Lambertus te Holzet. Deze plaquette die is hij aangebracht ter herinnering aan de pastoor, want wie hij stierf in 1994, toen hadden ze zijn lichaam ter beschikking gesteld van de wetenschap. Vandaar dat vernitvingen tussen de andere pastoorsgraven, maar deze plaquette. Hij was een onconventionele man. Hij dong een beetje wie hij vond dat het gedaan moet worden. Wanneer het moet, zie je dat dong ook toch de mis in het blad een beetje. En hij trok zich van allerlei overtollige wetmatigheden niet veel aan. En wanneer zijn superieuren hem dan eens te opwezen, dan zag hij gewoon, jong, daar hast u geen verstand van. Jullie zijn hierheen gekomen om iets te horen over de gebedsverhoringen. Je kunt het wonderen noemen, die hier gebeuren door voorspraak van de heilige Genoveva. Er zijn veel mensen die er niet meer aan geloven, maar ik moet er wel aan geloven, ik zie ze onder mijn neus gebeuren. Hier genezen een hoop mensen. Ik zou daar, ja, bijvoorbeeld een vrouw, die zou blind worden. En die is hier zonder meer genezen, waarvan de oogarts, de oogspecialist, niks van geloofde. En toen ze naar hem toe ging, toen heeft de oogarts moeten zeggen, u bent inderdaad compleet genezen. Na de mis moet ik die pelgrims, ze komen dan de reliquie vereren. Vroeger deden ze dat ze zo met een hand tegen de reliquie drukten. Maar dan ben ik begonnen, omdat Genoveva speciaal is voor oogziekten, ben ik begonnen met die reliquie op hun ogen te drukken en dat hebben ze liever. Eén keer is een vrouw bij me geweest en die zegt tegen me, de vorige keer toen je me die reliquie op de ogen drukte, toen voelde ik iets in mijn ogen en zanderdag zag ik weer alles zonder bril. Dat zijn toch sterke dingen. Een minstever in de kerk van Hozelt absoluut niet mogen vergeten. Dat is de kuster, die iedereen nog in zijn herinneringen denk ik, er heen miezen. Dat zullen we echt moeten zeggen. De parochianen hebben ervoor gezorgd dat hij vereeuwigd wordt in dit steenrelief. Hij is kuster geweest van 1915 tot 1995. 80 jaar kuster. 80 jaar kuster. Het wordt in 1914, het jaar neigde ten einde en toen zat de pastoor. Die zag toen tegen zijn dingjong en acolyten,
degene die mij op nieuwjaarsdag het eerste, de beste wensen kunt aanbieden, die mag kuster werden. Dat wordt dus bij hen niet aan dovemans oren gericht. Om 12 uur in de nacht stond hij op de stoep bij de pastoor, wenscht hem gelukzalig nieuwjaar en hij houdt dus het baantje. Hij had zijn ganse leven in de kerk gediend. Hij was bij iedere uitvoering, bij iedere godsdienstoefening was hij aanwezig. Hij luidde 's morgens de klok om de lui te waarschuwen als de eerste mis begon. En de luidde ook 's avonds de avondklok, dat was ons immer heen. Die ging ook niet op vakantie. Die baan kreeg als koster. Toen zorgde de pastoor dat hij muzieklessen kon volgen. En toen is hij dus ook het orgel beginnen te spelen. Boven het altaar ziet er de kruisafname van Christus. Het is een heel bijzonder paneel dat geschonken is door pastoor Slenter. Hij had het geschonken onder servituut, dat wil zeggen, het mag nooit van deze plaats verwijderd worden. Het stelt voor de kruisafname. Het paneel is niet geschilderd zoals de pastoor dacht door Eijk, door iemand van de gebroeders Eijk, maar nader onderzoek had uitgewezen dat het geschilderd is door iemand uit de school van Quinten Metseys. Het altaar, daar zie je weer afgebeeld taferelen uit het leven van de heilige Genoveva. En zowel rechts als links zie je Genoveva met volgelingen. En hieronder zie je uitgebeeld de begrafenis van de heilige Genoveva. Maar daar is iets bijzonders met aan de hand. Dat is niet zomaar een tafereel, want als er heel goed zou kunnen kijken en men zou foto's kunnen zien, dan ziet men dat deze figuren die er ziet, dat zijn allemaal de pastoor zelf en tijdgenoten van de pastoor. Dus de pastoor had zich niet alleen laten vereeuwigen met het monogram boven de deur van de kerk, maar voorzien hem hij nog eens terug. Nou, wat voor hij ziet, dat is namelijk deze figuur, die aan het einde staat, die had de gelaatstrekken van de pastoor zelf. Dit is dus pastoor Slenter. Deze figuur, dat is ook iemand uit Holzet. Dat is namelijk Monseigneur Nicolai. Die was vicaris-generaal van het eiland Vancouver. Die had door het geloof verkondigd en had door een hele hoge functie van vicaris-generaal gekregen. En die is vereeuwigd in dat beeld. Daarnaast zien we deze figuur, dat is Monseigneur Boermans. Wat voor hij ziet, dat is de paus Leo XIII, die de volle aflaat had verleend. En dan zien we deken van Oppe van Gulpen. Ook deken van Oppe, die had eraan meegewerkt dat de verering voor de heilige Genoveva goed op gang komt. En daarom zijn al deze figuren in dit tafereel uitgebeeld. Pastoor Slenter uit het einde van de 19e eeuw die is al een aantal keren aan bod gekomen. Het nogal een stempel gedrukt op deze kerk. De persoon zelf, pastoor Slenter, is toch iets meer over te vertellen? Nou, de pastoor die had zich heel veel ingezet voor deze kerk en die had heel veel goede dingen gedaan. Hij had een grote restauratie tot een goed einde gebracht, maar had ook dingen verteld die wel leuk zijn om te huren.
maar die niet helemaal zo zijn wie hij dat vertelt. En dat is met name over de ontstaansgeschiedenis van de kerk, die er hij uitgebeeld ziet op het Lambertusaltaar. En met name de bron, de Lambertusbron, zoals ze later werd genoemd, die wordt vergiftigd. En de koen gingen verdrinken. Die Lambertusbron die vindt er aan de voet van de berg. En de mensen worden toch zeer gedupeerd. Ruim 100 jaar later kunt dan de heilige Lambertus naar Holzet in gezelschap van de heilige Willibrordus. En dat wordt ongeveer, zit hij in rond het jaar 690. En in die tijd kunt hij dan heen naartoe. En Lambertus de zegent de vergiftigde waterbron. En het gevolg wordt dat de kwade geest die in de bron zoot en de bron vergiftigde, die spoedde zich dood en sindsdien wordt het water ook weer te drinken. Van Zorg voor U deze week aandacht voor het Hospice Martinus in Mechelen, waar Gabby Kersen in gesprek gaat met een aantal medewerkers en een bewoonster. Mijn naam is Gabby Kersten en welkom bij het programma Zorg voor U. In deze 4e aflevering praten we met personeel, een vrijwilligster en een bewoonster van de Hospice Martinus in Mechelen. Ik ben Doreen Jansen, 38 jaar en teamleider van Hospice Martinus in Mechelen. Ik ben Annie Weijers en ik ben getrouwd. Ik ben hier als vrijwilliger werkzaam en ik ben 62 jaar. We zitten hier in het prachtige torentje van de hospice. Naast mij zit Doreen Jansen en ik zal haar gaan vragen wat het nou precies inhoudt in een hospice te werken. Doreen, wat is nu precies een hospice? Een hospice is een voorziening voor mensen die met de laatste fase van het leven bezig zijn en waar mensen dan naartoe kunnen komen voor het laatste stukje zorg te krijgen als het thuis niet meer gaat of gewoon in een ziekenhuis de therapie afgelopen is en toch het leven op korte termijn zal gaan eindigen. Dan kunnen mensen hier terecht voor het laatste stukje zorg en hun zo goed mogelijk verzorgen richting het afscheid nemen van het leven. Dus ook bezig zijn met het leven van mensen en wat ze kunnen en wat ze nog willen. En toch ook voorbereiden op het naderend afscheid. En dan zeg je naderend afscheid, zit daar een termijn aan? Ja, niet heel specifiek. Ik denk dat er wordt van uitgegaan dat er dan een levensverwachting is van 3 maanden. Ja. Ja.
Je weet het nooit. Je weet het niet, hè? Nee. En wat doen jullie allemaal voor jullie bewoners, patiënten? Hoe noem je Bewoners. Ja. Ja. Wat doen jullie daar allemaal voor? Ja, wat doen we er allemaal voor? Dit is heel breed. We proberen dus gewoon datgene te doen wat hij of zij fijn vindt, nodig heeft, prettig vindt. En dat zie je terug in de zorg, gewoon de lichamelijke verzorging. Of iemand het fijn vindt om dat heel uitgebreid de tijd voor te nemen. Of dat zoiets hebben van vandaag even niet, even heel kort een wasbeurtje geven. Als ook gewoon aan bed zitten, dat ze dat dan fijner vinden en daar een ondersteunend gesprek doen of gewoon er zijn. Dingen maken die ze lekker vinden, mensen tot hen laten komen die ze nog willen zien en waar ze nog vreugde aan beleven om te zien. Het is heel breed. Ik kan er eigenlijk geen kaders aan binden van wat we doen of wat we niet doen. Het is grenzeloos toch wel. Ja, dat klinkt heel prettig als ik het zo mag zeggen dan. Ja, dat hopen we dat het ook zo is voor mensen. En ik moet zeggen, van de dingen die we terugkrijgen van mensen, is dat dat mensen toch in een heel warme omgeving komen en zich heel erg thuis voelen toch meteen. Het is sowieso een stap om dit te nemen, deze stap naar het hospice. En mensen weten toch dat ze hier niet meer levend uitkomen. Het is toch echt de laatste gang van ze. Dus het is best emotioneel en mensen moeten toch even wennen aan ons ook weer. Ik ken toch de mensen van de thuiszorg die naar thuis komen of misschien de mensen in het ziekenhuis. En het is altijd eventjes weer wennen en leren kennen, maar mensen hebben toch al heel snel zoiets van heerlijk, de rust hier en niks meer hoeven en niks meer moeten, maar alles mogen. Ja. En dat is heel fijn voor te horen van mensen. Ja. Het wordt betaald uit de ziektekostenverzekering. Is het een onderdeel van een groter geheel of zijn jullie een op zich staande organisatie? Het hospice valt onder de stichting Sevagram, een grote organisatie met vele verzorgingshuizen, woonzorgcomplexen en een tak thuiszorg, waar het hospice ook onder valt, onder de tak thuiszorg. Het is eigenlijk verplaatste thuiszorg hier. Ja. En als mensen denken van god, dat lijkt me ideaal om die laatste gang nog te maken, hoe komen ze dan bij jullie terecht? De mensen in de laatste levensfase die bespreken dat vaak met de arts of specialist waar ze bij een behandeling zijn. Of arts-specialist bespreekt dat met hun. En die doen een aanvraag bij het CIS van de indicatie aan te vragen voor hospice. En van daaruit gaat dat balletje zelf rollen en dan komen ze op de wachtlijst bij het zorgkantoor voor het hospice. Hoeveel bewoners kunnen hier tegelijkertijd terecht? En we hebben plaats voor maximaal 6 bewoners. Het zijn allemaal eenpersoonskamers met een hoogwaardig hooglaagbed. Met wat standaard inrichting, televisie, koelkastje en er is een eigen badkamer met toilet en douchevoorzieningen. Dat is wel erg prettig voor de mensen. Ja, mensen stellen zich het vaak voor of dat het een heel donker huis is, of het een of ander zwart hol is. Maar het is toch gewoon een huis waar het leven ook doorgaat. Natuurlijk, hier staat het afscheid nemen en de ziekte van de mensen. Daar kom je niet omheen, maar hier wordt absoluut gelachen en iedere familie brengt zijn eigen sfeer mee. En er worden moppen getapt en er worden leuke anekdotes verteld. En de gewone dingen van het leven gebeuren hier. En er hoort ook een traan bij van verdriet en naderend afscheid. Het lijkt mij een hele zware functie. Toch, je gaat met de dood om. Hoe beleef je dat zelf? Soms als zwaar, maar vooral als heel bijzonder. Ik denk, je mag heel dicht bij mensen komen. Mensen laten je heel dicht bij hun zijn komen en vertellen hun hele levensverhaal, wat ze hebben meegemaakt, hoe ze terugkijken op het leven en ook hoe ze
tegen het naderende afscheid aankijken, of ze ergens in geloven, of dat de hemel is, of een God is, of iets anders. Dat is ja, heel mooi om te horen ook. En ja, je maakt aan zich ook hele mooie, intieme momenten met mensen mee. Ze zijn heel intens. Ja, de rust die je mensen dan toch ook kan geven door naar hun verhaal te luisteren en ja, daarbij betrokken te mogen zijn. Dus ja, het is heel mooi dat je dat mag gewoon. En ik zeg van, ja, die krijg iedere dag een cadeautje van de mensen voor hetgeen wat ze met je delen en hetgeen wat ze je meegeven van wat ze zelf hebben meegemaakt. Dit is de meditatieve ruimte in het hospice. Ik heb nu een gesprek met de hulpverlener mevrouw Weijers. Mevrouw Weijers, u bent een hulpverlener hier in het hospice. Nou, ik zou liever zeggen een vrijwilliger. En hulp verlenen, ja, dat hoort daar dan bij. Hij wil niet vrijwillig zijn. Ja. En hoe bent u er tot gekomen om hier dan als vrijwilliger te komen werken? Een mens die gaat zijn mensenleven, dus hè, je hebt een levenspad en op dat levenspad daar kom je dus eigenlijk allerhande dingen tegen. In het begin heb ik dus heel veel met vrouwen gewerkt, dus, en dat zet je dan toch al op een bepaalde weg. En ook dat ik merkte dus eigenlijk dat er altijd wel mensen in mijn buurt waren wat dus vroegen om een luisterend oor. En ik ben dus bij een avondwakengroep in Noorbeek. Nou, dat doen we dus ook met verschillende dames, dus de avondwagens verzorgen. En dan heb je dus ook al eigenlijk iets met ziekte, doodgaan te maken. En toen deed zich dus het feit voor dat hier in Mechelen dus het hospice werd geopend. En we zijn dus met 20 mensen in 2002, oktober, november begonnen dus met een cursus. Om hier dus als vrijwilliger te mogen werken. En dat mogen werken bedoel ik dus ook. Het is een voorrecht om hier te mogen werken als vrijwilliger. Maar wat houdt nou precies het werk in? We worden ingeroosterd dus en ieder geeft dus aan hoe vaak of je hier dus per maand wil komen werken en kan ook komen werken door andere vrijwilligerstaken of werkzaamheden wat mensen doen. En je kunt dus werken van 8 tot 1, van 1 tot 6 en dan nog de avonddienst van 6 tot 11. Je komt dus 10 minuten, een kwartiertje van tevoren ben je dus hier in het hospice aanwezig en dan doe je dus met de vrijwilliger een overdracht houden. Je doet dan doorspreken welke mensen, welke bewoners dus in het huis aanwezig zijn. Soms neem je afscheid vrijdag en de week daarna vrijdag, dan is er iemand dus niet meer aanwezig. Dus dan kan het zijn dat die lege plek opgevuld is door een andere bewoner. En het is toch wel prettig om dan te weten wat er eigenlijk met deze mensen aan de hand is en ook hoe ze het beste begeleid kunnen worden. Dus dat wordt dan doorgesproken. Maar daarna dan ga je dus kijken, opruimen of de mensen, als een belletje gaat, dan ga je naar boven toe en zeg je, mevrouw, meneer, kan ik iets voor u betekenen? En dan hoor je of iets drinken of als er iets anders aan de hand is, dan ga je dus de verpleegster of de verpleegkundige halen of de verzorgende. Want sommige dingen mogen wij dus niet als vrijwilliger. Hè. Je mag dus nooit pillen geven of medicamenten, dat mag dus niet. Dat is niet onze taak. Hè. Onze taak is dus om te begeleiden. Dus ik denk dat mijn taak de eerste 5 jaar is geweest om een glimlach te brengen en om lief te zijn of om iemand zijn hand vast te houden of om een luisterend oor te bieden, ook aan de mensen, wat dus familieleden van de bewoners hier. Hè. Dus het is ook heel bijzonder dat je daar ook iets voor mag betekenen. Ja. Maar de dood zelf is dus in feite, doodgaan, je mag erbij zijn, maar de laatste stap doe je toch zelf. Hè. Dus ieder mens wat doodgaat, doet de laatste stap zelf. Ja. Maar het is een grote eer als je dat laatste intieme moment, als je daarbij mag zijn, dat is heel bijzonder, ja. Heel bijzonder. Ja.
Ja, maar mag ik nog één ding zeggen? Wij werken dus voor steunpunt mantelzorg en dan kijk ik even recht in de camera. Het is natuurlijk zo dat er ook een verloop is aan vrijwilligers en als je iets voelt hier in je hartje, dan geef je dan op om hier ook als vrijwilliger te komen werken, want je groeit ervan en je krijgt zoveel liefde van de bewoners wat hier zijn dat je weet niet wat je overkomt. We zijn hier op de kamer van mevrouw Hogeboom. Ze heeft ons uitgenodigd voor een interview. Welkom. Dank u. Mevrouw Hogeboom, natuurlijk de eerste vraag. Hoe is het met u? Vandaag goed. Eén dag goed, één dag minder goed, maar vandaag heb ik een redelijke goede dag. Nou, zijn we blij dat we u op een goede dag getroffen hebben. Misschien een persoonlijke vraag, maar waarom bent u hier? Ik ben in mijn laatste fase. Dus ik weet, ik ben terminaal. En ik ben blij dat ik hier ben. Ik vind hier rust, veiligheid. En ik kun iedereen die in diezelfde fase zit, zo'n thuis. Dus die liefde en die zorg wat we hier krijgen, die kun je nergens anders krijgen. Het is geweldig. Iedereen. Iedereen wat hier is, of het nou vrijwilligers zijn of het medisch personeel. Ze zijn allemaal even lief en even, ja, je voelt je in familie. Ik voel me thuis, veilig. Ja, lijkt me heel erg prettig. Ja, dat geeft je de rust en de vrede. Je leeft naar iets toe waar je komt er niet onderuit. Ja. Je kunt er niet onderuit, maar je leeft er naartoe met vrede. Er is geen wrok meer, er is geen opstand meer, er is niks meer. Het is zover. Ik heb mijn leven gehad. Ik leg straks mijn hoofd neer en ik ben blij dat ik het mag doen in deze omgeving. Daar ben ik ontzettend blij om. Ja. U zegt deze omgeving, ik zie dat een hele hoop persoonlijke spulletjes hier zijn. Ja, ik heb geprobeerd, voor de kinderen heb ik geprobeerd er mijn kamer van te maken. En ik voel me hier ook happy, maar als ik me enigszins goed voel, ga ik toch naar de huiskamer. Voor het gezelschap. Ja. Want anders vereenzaam je als je de hele dag alleen hier zit. Dus ik ga eten en alles, dat doe ik in de huiskamer. Als ik moe ben, dan kom ik me hier rusten of wat lezen of wat ook. Mijn dochter zegt tegen me, je bent in een 5-sterren hotel. Nou, beter kunnen we ons niet wensen dan, hè? Ja. Natuurlijk is de omstandigheid waarom u hier bent, de laatste fase zoals u het zegt, is niet... Nee, maar het hoort bij het leven. Ja. Het hoort erbij. We hebben alles kunnen bespreken. Ik kan het met mijn kinderen, met mijn dochter bespreken, met mijn kleindochter. We kunnen er open over praten. Er wordt gehuild. Er wordt nog heel veel gelachen. En je weet, het einde nadert. Ik voel het. Ik voel elke dag de grenzen dichterbij komen. Je moet inleveren. Maar ik heb er vrede mee. Ik heb er vrede mee. Ik kan mijn hoofd neerleggen en inslapen en ik ben gerust. En dit heb ik hier gevonden. Voordat ik hier was had ik die vrede niet, had ik die onrust niet. Toen was ik nog opstandig en hier heb ik vrede gevonden. En dat is heel veel voor de mensen hier. Het is een mooie omgeving, alles, maar het zijn vooral de mensen wat te doen. Ja. Ja. En ik heb gehoord dat de familie hier altijd welkom is? Ja. Ze mogen dag en nacht kunnen ze komen. Ze zijn altijd welkom, ze worden verwelkomd, ze worden verwend. Met van alles. Want mijn kleindochter die komt wel na haar werk, komt die binnenlopen, dan is het 5 uur, half 6. En dan schuift ze soms aan tafel. Eet ze met ons mee. En dat geeft zo'n een gezellige sfeer. Geeft het is zo familiaal, het is heel fijn. Bijna een beetje thuis. Ja. Ja. Op elk moment van de dag kun je beroep doen op een verpleegkundige of op een vrijwilliger. Je hebt altijd een luisterend oor, soms heb je behoefte aan iemand om te praten. Ze zijn er. Ze nemen de tijd, ze komen bij je zitten, ze zijn er gewoon. Dat is zo heerlijk. Zo heerlijk.